Leerlingen van het passend onderwijs in Snits krijgen een opleiding met werkgarage. In het raam van het project Samen sterk voor schone scholen kennen ze haar eigen skwalle-skimmaatje. Deze keerwerking tussen skwallen, de sociale werkverzending en skimmakkersbedrijven met de verzwaging dat leerlingen van het praktiekonderwijs meer kans krijgen op een reguliere baan. Dat wordt hier en dan noodzakelijk, al takken meer de subsidies voortvallen op de sociale werkverzendings. En dan mag je het keer op de squallen best hetzelfde leerd hast. Ja, dat klopt. Hoe is dat? Nou, eigenlijk wel mooi. Want je weet de regels en je weet hoe het gaat. En dus het is eigenlijk vrij makkelijk om je eigen squallen te skimmen uit te zien. En veel misschien wel heel vertrouwd. Ja, dat zeker. De wetgeving of voor mensen met een afstand tot de arbeidsmarkt, nou, die wordt oors per 1 januari. En wij willen voorkomen dat mensen tussen wel in skip komen. Want dat dreigt het wel. Nou, dat regent omdat daar, de subsidieregels worden oors. En wij vinden dat wij daar een bijdrage aan leveren moeten. Ze had ex Simone het certificaat skimmaatje helle, maar eens haast alleenig via Empathek on het werk west. Bij haar oude squallen wordt ze aan zelfstandig ondernemer. Zij is er na tretje hier waarom en dat voldocht goed. Leuk, vertrouwd. Ja, al wat leraren, dus het is heel vertrouwd werk. Ja, hè? Ja. En dat is nou de bedoeling dat die leerlingen die nou een certificaat krijgen, dat net tretje nieuw doggen om dan weer op hun oude squallen te werken. Dat is net de bedoeling, nee. Je verschaft eigenlijk een werk voor ben die erom zieken. En dus we stoppen het met het opleiden van ben. We verzorgen ik nog het werk wat ze eigenlijk doen moeten. En ik denk dat dat een ei van Columbus is. Is dit net concurrentie van je skimmakers? Nou, zo zien wij het natuurlijk niet. Het is natuurlijk wat dat betreft eigenlijk een hele mooie uitdaging voor ons. Voor mensen met een SW-indicatie ook voor ons, bij ons in het bedrijf in te passen. Een SW-indicatie? Ja, dat is een sociale indicatie voor de sociaal medewerkers. Je kent ze wel broeken? Wij kennen ze zeker beroepen, ja.